Landbouwers van de Uitkijkpolder zijn razend op DC Bansi Durga nadat werkzaamheden die werden gedaan door een hoogboomwerker, makkelijk gezegd een poklijn, zijn stopgezet door de DC. Zelfs de politie werd erbij gebracht door de burgermoeder. TBN, Prime Alert, is er op locatie geweest en niet alleen de landbouwers daar zijn verhit, ook de RR en DR-leden die er nu gezamenlijk werken met het ministerie van Openbare Werken en LVV om het wateroverlastproblematiek op te lossen. Ook zij zijn boos op de DC omdat de werken zo stagneren en de mensen er alleen maar problemen mee hebben. Wij voeren nu naar het volgende verslag vanuit de Uitkijkpolder. Heer Joulal, wat is de situatie hier? We zien een aantal buurtbewoners. Meneer Ganesh, goedemorgen. Laat me dit eerst stellen dat we blij zijn dat u hier nu bent gekomen. Zoals u ook weet zijn we al een paar weken hier bezig op de Uitkijkpolder dat wij onder water liggen. En zo zijn we bezig geweest en u hebt ook een paar keer gefilmd en de president heeft het ook gezien. Zij hebben stappen ondernomen om naar Saramaka toe getogen en zij hebben meteen beslissingen genomen, gelden beschikbaar gesteld en op dat manier is ook zo ver gekomen dat we gisteren een lange boom hebben gehad van het ministerie van Openbare, van de clusterministeries, Openbare Werken en LVV. En zo hebben we dan gistermiddag tegen 4 uur een machine toegestuurd gekregen om de dicht begroeide leiding. Vooral hier wat u ziet was helemaal dicht begroeid, het water kon niet doorlopen, doorgang vinden naar de pompgemaal toe, waardoor de pompgemaal steeds uitgedaan moest worden, dat het water een beetje zou opsparen. Zulke zijn tal van plaatsen waarbij het helemaal, je kan op het onkruid lopen van de ene kant naar de andere kant. Maar wat is het waterpeil nu op de gebieden, op de landbouwvelden? We liggen nog steeds onder water en omdat we dat machine dan gisteren gehad hebben, hebben we landbouwers ook geregeld, mensen van Openbaar Groen hebben we ook gehad, 4, 5 mensen, we hebben landbouwers hebben een boot ter beschikking gesteld om het rommel hier weg te halen. Maar wat zien we gebeuren vanmorgen? Zijn dat allemaal mensen van Openbare Werken? Openbare Werken en een paar landbouwers die dit werk doen. Ik zal even meneer Dishi voorstellen, hij is de DR-kandidaat, lid van Resort Jerikaba. Hij was hier en de DC is hier geweest en heeft een aantal zaken naar voren gebracht en het werk stopgezet. Goedemorgen. Meneer Joulal heeft aangehaald. Vanmorgen, ik werd gebeld door mevrouw Usha, coördinator OW, Openbare Werken Saramaka. Zij heeft dus aangehaald dat er een paar machines zijn gekomen die ophaalwerkzaamheden gaan uitvoeren. Hier aangekomen zag ik de DC. Daarvoor werd ik dus dan ook gebeld door de RR-leden van dat de werkzaamheden hier zijn gestopt door de DC. Toen ik hier aankwam zag ik de DC. Ik ben even wat polso te gaan nemen. Ik heb ook de DC gesproken. En de DC zei me toen van dat hier niet prioriteit geniet. En dat zij dus niet op de hoogte is wie degene zijn die excavator heeft gebracht om de ophaalwerkzaamheden uit te voeren. Wie is de DC om te bepalen van dat hier geen prioriteit geniet? U weet, meneer Ganesh, u bent getuige geweest. Er speelt, dit situatie hier van Uitkijkpolder speelt al 3 maanden. En mensen lijden heel veel verliezen. Nu wij de gelegenheid hebben gehad om de kanaal op te schonen, wordt dat opgezet door de DC. Ik bedoel van, ik heb toen de DC gezegd van, laat de excavator zijn werkzaamheden beginnen. Laat hij alvast beginnen de schoonwerkzaamheden uit te voeren. En dan zullen we dan later verder kijken hoe we dat gaan oplossen. Omdat het probleem moet opgelost worden. En toen zijn ze van nee, zij heeft toen dan ook de politie ingeschakeld. De politie is hier gekomen, zij is weggegaan. De politie is gekomen. En de politie heeft dus dan alles stopgezet. De politie heeft dus dan ook
verder onderzocht. Maar tot nu toe hebben we dus dan niets nog van de politie, nog van de DC gehoord. Dus we weten niet wat er nu gaat gebeuren. U ziet, landbouwers. Wat ik wel erg vind is dat de DC zegt dat Saramaka uitkijkpolder niet de prioriteit geniet. Waar dan wel? Ze zegt dat andere plaatsen als La Poule en nog andere plaatsen in Saramaka die prioriteit genieten. Maar waarom wij hier niet? Begrijpt u? Ik heb begrepen dat er nog excavators zijn op Pomona die wel normaal werkzaamheden uitvoeren. Maar waarom wordt deze hier stopgezet? Begrijpt u? Dus dat is het probleem. En we zouden graag beginnen met de werkzaamheden. U ziet, het zijn allemaal hier landbouwers die allemaal schade lijden. Dus bij deze dan, de DC, ik vind dat het systeem van hoe de DC werkt niet goed is. Dus we vragen haar om dan de werkzaamheden goed uit te voeren. Als dat niet kan, als ze niet capabel is, dan moet ze dan wel positie beschikbaar maken voor iemand die het wel zou kunnen. Meneer Ganesh, ik wil een paar zaken nog toevoegen. Als er problemen zijn binnen de politiek gebeuren, binnen VHP, moet dat binnen VHP opgelost worden. Als groep De boeren moeten daarvan niet de dupe worden. De boeren kunnen niet de dupe daarvan worden. Als de DC hier geweest is en gezien heeft dat landbouwers samen met anderen bezig zijn om de kanaal op te schonen, als ze een bijdrage moeten leveren, weet je, het is vandaag arbeidersdag, daarbij moet gewoon bieren dan gaan het is dat vandaag nog werken jullie. Maar nee, ze komt letterlijk het werk stoppen. En ik weet niet wat het probleem is van haar. Wij hebben gezocht naar iemand die van onze soort was, weet je, dat ze DC wordt. We waren heel erg blij. Maar wat we zien gebeuren, dat deze DC nu tegen zijn eigen mensen van zijn soort vecht. En dat stellen we niet op prijs. De DC is van waar? Van Uitkijk. Hij is van dezelfde weg, hier is Jan die Showweg. En ik denk dat dit gebeurt vanwege het feit dat ze een slechte adviseur heeft. Ze danst naar de pijpen van die adviseur. En kijk, als iemand haar de adviezen had gegeven, ga daar, help ze, regel dat een en ander wat nog niet heeft plaatsgevonden. Kijk of je nog een paar arbeiders ter beschikking kan stellen. Dan zou ik zeggen van, deze DC leeft met ons mee. Maar dat zien we niet gebeuren. En als ze op deze trend door moet gaan, moet ze weggaan van als DC. Willen we haar niet meer hebben. Dan willen we haar niet meer hebben. Terwijl wij ervoor gezorgd hebben, voor haar gewerkt hebben, voor de VHP gewerkt hebben, dat ze vandaag deze is. Gaat ze ons werk hier komen stopzetten? Dat kan niet, dat accepteren we niet. Ik heb u eerder aangegeven dat mijn aanbeland daar 4-5 dagen onder water is. Ik betaal elke dag een hoop geld iemand aan de tractor en een vadiniepomp om uit te pompen. Dan nog ligt mijn areaal onder water. En als we dan zoveel moeite doen om het project dat het opdroogt, weet je, gaan we mensen van overheid krijgen die ons zo dwars zit. Terwijl de president zegt dat hij middelen vrij heeft gemaakt en alle gebieden overal waar onder water is aangepakt moet worden. Komt de DC gewoon met de politie op ons af om het werk stil te zetten. Ik weet niet waar zijn verstand is. Of zijn verstand ook onder water is. En meneer Debbie, die haal ik ook door het lijk heen. Hij is ook hier geweest. In plaats van dat hij voor de landbouwers opkomt, gaat hij achter de DC aanlopen. Ze mogen vergeten. Landbouwers hier, wat zeggen jullie? Ja, ze mogen komende verkiezing het vergeten. Als ze zo doorgaan, dan vind ik het echt spijtig voor de VHP, voor de president Santoki. Dan vind ik het heel erg. Deze morgen erg na koffie. Dus terwijl er gewerkt wordt, alle moeite gedaan hoor. In plaats van dat je je bijdrage levert, kom je met de politie op ons af. Dat begrijp ik het niet hoor. De politie heeft geen mensen afgevoerd? Nee, de politie heeft zich netjes gedragen, laat me dat stellen. En op de duur toen we alles voorgelegd hebben wat de situatie is. En ze zijn ook hier van de buurt en Posjerika is ook vlak hier. En ze weten ook dat iedereen onder water is, hebben ze netjes teruggetrokken. Dat heeft de politie wel gedaan. En verder zou moeten afwachten wat er gaat gebeuren. Ik zeg nu, DC, doe wat je wil. Wij gaan de machine nu starten. En we beginnen weer met het werk. Dat is wat we doen nu. We starten de machine. En dan mag je wie je ook wil opsturen voor ons. We zijn hier. De delegatie moet naar de president gaan nu. Meneer Oemrouw, wilt u ook wat zeggen?
Goeiedag meneer, bedankt voor de gelegenheid. U was al eerder geweest voor de wegen. Even hoor, anders gaat het een beetje lawaai maken. Even. Voor de wegen van leiding 3. Een of andere grappenmaker is voor uw camera komen vertellen dat we rally rijden. Wie heeft ons weg gemaakt tot een rallybaan? Begaanbare weg tot mijn perceel en Graaf de Watersluiten was het begaanbaar. U kunt vragen aan meneer Djulal. Je scheert al het schelp weg, je zet modder daar en een laagje zand. De bedrijfsleider geeft aan dat deskundigen daar gewerkt hebben. Welke deskundige? De operator was er alleen en 2 pick-up houders. Ik ga dat andere niet zeggen, maar er is een staartje aan verbonden. Die gaan we later met filmmateriaal alles, waar het zand naartoe gaat. Dat is punt 2. Ja, de procureur, meneer, een oud politiecommissaris is hier. Hij is ons adviseur, hij gaat ons adviseren hoe verder stappen te nemen tegen zulke mensen. Ja. Jij bent aangenomen om het werk, jij bent in dienst van de gemeenschap, van de landbouwers in deze. Je bekleedt een functie daar. Je zegt je komt van goede huizen. Komen we van Dotihipi? Van waar komen wij? Heb je kaas gegeten van ontwatering? Heb je kaas gegeten van ontwatering? Heb je kaas gegeten van wegenbouw? Laat die man met mij persoonlijk komen praten. Je mag erbij zijn. Laat die kippen gaan kweken. Laat die kippen gaan kweken, man. Politiek heeft ze geplaatst. Slechte heelmeesters maken stinkende wonden. Dat gebeurt hier. Deze is niet bij machten om hier op te schonen. Nee, iedereen weet, als de DC naar school is geweest, als die mensen van Surswam naar school zijn geweest, weten ze precies, nee, naar Alenteng. Ja. Moeten ze hun huiswerk al lang niet hebben gedaan? Ze hebben zoveel arbeiders. Wat doen ze? Vroeger in mijn tijd, ik heb voor LVV gewerkt, werd er handmatig met de hand. Hadden die jongens alles. U kan het navraag doen, ik heb beeldmateriaal. En waarom kan het plotseling niet? Dus ik ben heel erg teleurgesteld met de gang van zaken. Mensen die geen kennis van zaken hebben, die worden door de politiek op functies geplaatst. En kijk nou, de DC is van Langedam. Ze vraagt, waar is onderwater? Jij zit hoog en droog daar. Jij kan goed naar het toilet gaan, maar wij kunnen niet. Jij zit in een airco-kamer. Jij bent computerdeskundige. Ze drukt op een computer, dan gaan we beginnen te dansen. Nee toch meneer? Wij voelen het. Wij zijn arbeidslandbouwers. U hebt zelf gezien hoe we ploeteren. Hoe we zoeken om de gemeenschap van verse groenten te voorzien. Dan kom je het werk nu. Jij bent niet in macht dit te doen. Wij doen het. Via onze kennissen, via hier en daar hebben we gebedeld. We hebben een machine ter beschikking. Met welke bevoegdheid komt de DC om dit werk stil te leggen? Is niet van haar. De DC wordt ook betaald met mijn zuurverdiende belastinggeld. Dan ga je mijn werk komen stilleggen ten bate van al die landbouwers hier. Meneer, ik kan me nog beheersen, maar temja waar ik me doe doen. Ja. Ja. Maar laten we hopen dat u zich beheerst. Ja, ik moet beheersen, want wie? Zij heeft de contacten. Maar Ze gaat straks de politie op mij afsturen. Ja, maar concreet, jullie zullen de werkzaamheden... Wij gaan door. Laat ze, ik weet niet hoor. Laat ze zelf komen. Ik wil ze adviseren om niet te doen. Want de landbouwers zijn verhit. Dit keer gaat het niet goed voor haar aflopen. We gaan er niet slaan, zij is een dame. Maar letterlijk met modder gaan we op haar gaan. Letterlijk met modder gaan we op haar gooien. Letterlijk. Ja. Wat zegt u? Ik heb slaan heeft niks te maken met dame of heer. Als het moet, dan moeten beiden een pak slag krijgen. Waar het om gaat is, bedankt voor de gelegenheid die u mij geboden hebt. We zijn al een paar dagen bezig, de boel zit onder water, dat hebt u zelf meegemaakt. En gisteren, nadat we dat ding een beetje in een versnelling hebben geplaatst en bepaalde autoriteiten hebben gebeld, zouden we mensen van morgen krijgen om dat ding handmatig op te schonen. Maar dat ding was als morgens door andere mensen besproken met meneer Joggi. En hij is waarschijnlijk toen in een andere setting geweest om dingen daar te bespreken met de ministers. En tegen 4 uur
werd de boodschap doorgegeven door meneer Joggi dat er een machine hier komt om te werken. Dus die machine is niet van de particulieren, van de landbouwers, maar die machine is van de overheid. De overheid heeft het ingezet. Ik heb toen gisteren rond 2 uur persoonlijk gebeld met de district. En dat vind ik wel erg. Ik heb persoonlijk gebeld met de districtscommissaris. En ik heb er uitgelegd wat het probleem is. Dus jullie hebben haar op de hoogte gesteld hiervan? Dus niet van die machine, Ja. maar ik heb er Van de uitgelegd situatie hier. van de situatie dat er daar een barricade is, dat al het gras en vuil daar komt ophopen en het water niet naar het pompgemaal toe kan gaan. En ze zou direct contact maken met een iemand van de bestuursdienst van Yarikaba. En die zou of met mij of met meneer Jugelal contact maken. Tot vanmorgen zitten we nog hier. Gisteravond om 6:30 waren we nog hier bezig. En als we langs rijden wordt er daar bij een burger daar gefeest met Jan-Piet Klaas en alle man. Ik bedoel, ik heb niks te maken met mensen. Ik eet niet van ze, ik drink niet van ze, ik trek ook niet met ze op. Ik ben ook niet politiek gelieerd. Maar wanneer zaken besproken moeten worden, dan moet je dat oprecht doen. En vanmorgen heb ik gehoord, nadat ik hier gebeld ben, dat er problemen zijn. Ze heeft dat ding hier stopgezet, maar toen ik er aankwam, toen zag ik er met de meeste snelheid wegrijden. Dus de ruimte daartoe heb ik niet gehad. Want ik zou er maar één vraag vragen van... Hoe kom je aan die bevoegdheid om een machine die door de overheid is gestuurd stop te zetten? Van waar haal je die bevoegdheid? Maar dit gaat nog een staartje krijgen, want vanavond ga ik wel stukken opmaken. En we gaan even kijken of we maandagmorgen een kort geding tegen deze mevrouw gaan aanspannen. Van de uren die machine hier gestaan heeft en niet heeft gewerkt, dat zij dat gaat vergoeden, dat wel de staat dat gaat vergoeden. En de schade die de landbouwers lijden. Want als ze zeggen er is geen schade, het is niet noodzakelijk hier, dan moeten we maar een andere weg bewandelen. En dan moet de rechter maar een uitspraak doen, dan zal dat wel aan het licht komen van wat er aan de hand is. Maar je kan een overheid, en ik neem aan dat wanneer de overheid daar een beslissing neemt om een machine hier naartoe te sturen, dat het verder niet mijn taak is om de districtscommissaris te informeren van luister, er komt de machine hier. Dat is een taak van de overheid, van de instantie die daartoe de opdracht heeft gegeven. Dus dan kan ze hier niet komen. Ik heb geen toestemming gegeven en ik draag er geen kennis van. Dan moet je gaan informeren, praat met mensen die daarover gepraat hebben met andere autoriteiten. Maar ik ga u één ding zeggen, en dit doet me wel pijn. Dat er een tweedracht is hier in Saramaka tussen een groep Joggi en een groep Debbie en de districtscommissaris. Dat is politiek. Als de president dit niet kan oplossen binnenshuis, dan moeten wij als boeren daarvan geen slachtoffer worden. We gaan dat niet toestaan en als het moet, dan zullen we wel andere stappen moeten ondernemen. Maar dat is een probleem van hun. Want alles wat Joggi doet, wordt afgekeurd. Hij wordt zelfs voor Bollywood acteur uitgemaakt en noem maar op. Terwijl die man, als je die man belt, heeft hij niks te maken, al is het zoveel modder dat die man daar komt aanlopen. Om te horen van wat er aan de hand is. Maar je hebt een Debbie daar ik wil zo een bepaald woord gebruiken, maar laat me dat niet doen. Laat me netjes blijven. Eriki, u had het niet? Ja? Meneer Geres, nogmaals, ik wil afronden met mijn deel. Dus wij gaan sowieso een advocaat nemen wat meneer Doeme gezegd heeft. We hebben dat al besproken. Want de OE-minister heeft ook toegegeven dat hij willens en wetens mensen onder water heeft gezet. De DC heeft het werk stopgezet. Ik heb aangegeven 4-5 dagen al onder water. Er is een schade. Die schade loopt uit nu, omdat we nu nog langer onder water zitten. Wie gaat alles vergoeden? Dus wij hebben al in zich welke advocaat de zaak gaat uitvechten. Elke landbouwer gaat zijn schadeclaim zelf opmaken, foto's maken en dat zullen we verzamelen en komende week erop werken. De DC en de minister moet uitkijken naar deze landbouwers. Waar uitkijkpolder nu? Ik ben Ritesh Dewsaran, ook een van de DL-leden. Bedankt dat u ons deze gelegenheid heeft geboden om hier te komen. U ziet het, de situatie hier zo ziet er helemaal niet goed uit. U bent al een tijdje hier gekomen. U heeft gezien dat de hele boel gebieden onder water lopen, hier zo landbouwers klagen. Al wat daar ook gebeurt, meneer Ganesh heeft gezien, de landbouwers worden er dieper van. En dat moet op de duur gaan ophouden. Er is tal van keren gezegd, Saramaka is een landbouwdistrict, we moeten landbouw hier zo gaan koesteren, maar als de burgermoeder zelf zich zo gaat gedragen, dan gaat het zeker niet de goede kant op.
En u heeft ook de frustraties aangehoord van de landbouwers. Al hoe dat ook, er is oplossing gezocht. Er is landelijk bekendgemaakt dat er gelden zijn vrijgemaakt om die gebieden aan te pakken. Dus niemand moet komen zeggen dat men niet van wist dat er werk zou worden gedaan. Vandaag hier zo, wat zich heeft afgespeeld, u heeft het gehoord, die is geweest, het werk is stopgezet. Daarna is niemand meer verschenen om te zeggen van mensen, we gaan het werk tot na de orde stopzetten of jullie kunnen continueren. Het is gewoon tot daar gebleven, het is gewoon verdwenen. En ik bedoel van, dat siert gaan niet als een districtscommissaris. Je moet wel een beetje professioneel gedragen, vooral als je je op zo'n stoel bevindt, waarbij je eigenlijk het hele district verantwoordt. Om het grof te zeggen, zij zet gewoon de ministers en de president ten schande. Ja. Anders kan ik het niet verwoorden. Dat is het enige wat ik kan zeggen. U bent? Nou, ik ben mevrouw Chatkan, ik ben ook een DR. En wat meneer Deussaran heeft gezegd, klopt, alles. En gisteren nog was ik samen met het hoofd van openbare werk, coördinator Saramaka, voor een spoedbijeenkomst bij de minister. Samen met de minister van LVV, want die was ook met zijn team daar. En er waren een aantal aannemers daar. En er is dan gesproken en de minister heeft dan toen gezegd van, dat het werk uitgevoerd moet worden in Saramaka, want dat is een groot probleem. En er is besloten om te werken, om het werk aan te vangen, waarbij de DR's, RR's, mensen van LVV, mensen van RO, ROS, een controlerende taak daarbij hebben. Dat is afgesproken. En dat als deze hier komt vertellen dat ze niet op de hoogte is, dan verbaast het me wel. En ik denk dat wij verder moeten gaan met ons werk, want de mensen worden dupe van. En nog iets, wij hebben als DR vanaf het begin dat we DR zijn, problemen met deze DC gehad. Ja? En ik hoop dat de... Problemen in welke zin? Nou, op heel wat gebieden. Ze luisteren niet graag naar jullie? Oh, er is geen samenwerking. Helemaal niet. Ik weet niet wat die ene heer zei van er zijn 2 groepen. Maar oké. En toch hebben we zijn voor het district. We zijn gekozen om voor het district te werken. En wij staan open daarvoor. Maar als er geen samenwerking is met haar, dan gaat het een beetje moeilijk. En ik hoop dat de president en de minister van ROS wat wel eraan doet. En zo kan het niet verder gaan. En wij gaan verder met het werk. Dus in opdracht van de minister van OW. Hij heeft tijd vrijgemaakt gistermiddag 5 uur waren we bij haar. Met zijn team, met de directeur, met onderdirecteur, met heel wat aannemers. Om het probleem hier in het spoedgeval, noodgeval op te lossen. Dus ik denk dat we dan verder moeten luisteren naar wat zij zeggen. Zij is, weet u? Ja, goedemiddag. Ik ben Chikori, ik ben de hoofdcoördinator van district Saramaka. En in feitelijk is alles al gezegd. U heeft het zelf gezien, de landbouwers heeft zijn beschikking gehad. En u bent ook met meneer Jogi overal geweest. U heeft de problemen ook zelf bezichtigd. Mijn punt is nu, de opdracht is gegeven door beide ministers, LVV-OE. En de president was ook persoonlijk en de VP was ook persoonlijk hier aanwezig in het district. De president heeft opdracht gegeven, alle gebieden dat moeten opgehaald worden, mensen, hun kostgronden, hun gebieden, hun erf onder water moeten opgelost worden. En wanneer het opgelost wordt, ik weet niet waarom deze zo iets doet, als burgermoeder moet je anders opstellen. Maar het mijn punt is nu, alles moet opgehaald, dat is het opdracht van het ministerie. En ik hoop dat zo snel mogelijk de problemen van de mensen hier in de buurt opgelost worden. Niet alleen hier, Calcutta, sinds morgens was ik bezig, ik was ook op Calcutta, u was ook daar afgelopen week. U zelfs een machine is al werkzaam daar op Calcutta. Er gaan 2 machines straks op Tijgerkreek. Dus ik denk dat dit machine kan starten en de werk moet uitvoeren. Dat is het punt.